jongeman eigenlijk, de herinneringen, dat is die grote berg waar al het afval, we mochten daar niet op komen, dat zeer te gevaarlijk was. Eigenlijk bijzonder voor kinderen. Want vroeger was dat meer miserie als iets anders. Hè. Maar nu, ik vind het prachtig dat het opengesteld wordt voor alle, voor de mensen. Hè. Nu is het ijzig koud, nu zijn er weinig recreanten, maar in de zomer wordt er veel naar boven toe gewandeld. Ja. De trail van Zolderen is een stille getuige van het Limburgs mijnverleden. Sinds de start van de steenkoolwinning in 1923 groeide de Tris, zoals hij in de streek genoemd wordt, uit tot een kunstmatige berg van 85 meter hoog. Stenen moesten nog altijd komen met de wagons naar het stort toe. En die werden dan ook gelost of gekipt eerst, ja. En dan kwam dat met een riem zo naar boven. Tegen 17 graden ging die omhoog. Aan de bovenkant stond er een arm aan, een beweegbare arm. Van een 20 meter lang zoiets. En die verdeelde de stenen, die de stenen uiteen duwden. Ja. En zo ging dat vooruit. De trail bestaat dus uit resten die bij de steenkoolwinning mee naar boven kwamen. Maar tussen dat afval zat zeker in het begin ook nog veel steenkool. Dat zorgde voor het fenomeen van de kolenrapers. En daar stonden ze in ganse rijen, voordat ze die wagens gingen kippen. Meer dat gekipt waren, dan vlogen ze daarop. Dus heel gevaarlijk voor die betonblokken die onderaf rolden en zo. Hè. En dan het hout, dat werd ook allemaal meegenomen voor te stoken. Het was voor veel mensen een heel goede bron van inkomsten. Vrouwen, kinderen, de kinderen die gingen naar mij mee onder op die hoop kolen te passen. Dat ze een ander dan niet zou gaan stelen. Hè. Sinds 1997 is de trail ook een erkend natuurreservaat met een specifieke fauna en flora. Het gesteente is heel kalk- en zoutrijk. We maken hier kalkminnende planten groeien, zoals kaardebol, slangenkruid, donderkruid. Ook naar vlinders toe is de mijntrail heel interessant. De Zuidhelling vooral, die heeft een apart microklimaat dat heel snel opwarmt. Dus de trail draagt zeker bij aan de biodiversiteit van het gebied. Vandaag de dag wordt de trail vooral gebruikt voor recreatie. En zo is het Limburgse zwarte goud hier omgesmeed tot een groene diamant. Zo is er beneden aan de voet van de trail een hondenloopweide aangelegd, een picknickweide is er geplaatst, fietsenstallingen. Er is een bewegwijzerde wandeling naar de top van de trail van 2,5 kilometer die u laat genieten van het panoramisch uitzicht. Op de trail zelf, op het hoogste punt, is er een spotter geplaatst. Er zijn zoveel mensen die hier gewerkt hebben en bepaalde ouderdom, die kunnen normaal op stort niet meer komen, op de Tris bedoel ik. En dan dat ze iets moesten inrichten, monorail, treintje of bekwaam dat bestand was, voor het boven te geraken. En dan daar een zogezegd een café of een tent zetten waar we kosten nuttigen. Daar moest er nog komen. Je zou er naartoe gaan? Ja, alstublieft, gewoon. De trail is elke dag toegankelijk van zonsopgang tot zonsondergang.